Het huwelijk is ouderwets, het is voorbij, we zijn eruit gegroeid. Ik denk dat we allemaal wel echt heel veel plezier hebben in het spelen van dit stuk. Scènes met die allerlei kanten opgaan en emoties opgaan. Er zitten ook soms heel komische effecten in. En dat maakt dat een deel van het materiaal dan beter eigenlijk ook aankomt. Dit is ons geheim. Jij en ik zijn de enigen die weten wat er zich hier afspeelt. Het is echt een acteurstuk. Het stuk heet Kinderen van Nora. Het is een voorzetting op een poppenhuis. Een stuk van de Noorse schrijver Henrik Ibsen. Het is geschreven door Robert Icke. En een poppenhuis en ook Kinderen van Nora gaat over Nora. Ze lijkt op het eerste gezicht heel gelukkig getrouwd met Torvald. En zij groeit eigenlijk uit tot het boegbeeld van het feminisme. Ik dacht dat ik gelukkig was, maar nee. Ik speel de rol van Nora en zij beseft zich dat ze eigenlijk al haar hele leven, eerst door haar vader en nu door haar man, een poppetje is geweest. Dit hele gebeuren is een soort schuilplaats en het is tijd om eruit te komen. Ze ziet dat in en ze kan niet anders dan weggaan. Ik ga weg. Nou ja, Nora gaat weg om eigenlijk te gaan ontdekken wie ze eigenlijk zelf is. En dan verlaat ze haar man en haar kinderen. Ze slaat letterlijk de deur achter zich dicht. Vervolgens zien wij allemaal verhaallijnen. De verhaallijn van Nora en Torvald. Hoe zij zich verder ontwikkelen en wat er gebeurt met hun, nu Nora weg is. En we zien de kinderen. En die zijn in dit stuk kinderen van Nora volwassen. En we zien eigenlijk de impact die de relatie van hun ouders op hun relaties heeft. Twee mensen die zo perfect bij elkaar passen, dat ze helemaal tot hun recht komen, zonder verwaarloosde stukjes, komt het ooit voor? Heeft het zich ooit voorgedaan? Ik speel in de voorstelling Kinderen van Nora een kind. Ivar, de zoon. We zijn 3 kinderen, Emmy, Ivar en Bobby. Eigenlijk zit je in een familieopstelling. Moeder en vader zijn uit elkaar en ze hebben, denk ik, nooit goed begrepen waarom vader en moeder uit elkaar. Ik wil dat mama hier weer komt wonen. Ik mis haar. Ze zijn getraumatiseerd door die scheiding en dus ze zijn kreupel. Ze kunnen niet verder. Maar dan dendert het leven over je heen als een vrachtwagen over een appel. Dan is de appel geen appel meer, maar zooi. Ik heb het idee dat het stuk geen boodschap geeft, maar eerder vragen stelt. In hoeverre ben je helemaal je eigen persoon? En in hoeverre krijg je gewoon al van alles mee? En moet je daar tijdens je leven iets mee doen en mee dealen? Ik voel dat je wil dat ik wegga. Dat het toont wat familie voor invloed op elkaar heeft. Blijf zo lang als je wilt. Ik heb ooit van iemand gehoord, en dat vond ik wel een goede hang-up voor mezelf. Je kunt niet beïnvloeden. En hier zie je dat ze beïnvloed zijn. Dat ze in een fase zitten van verwijt. Ik zeg op een bepaald moment in het stuk, je wilt jezelf zijn, prima, maar neem geen kinderen. Dat is de kwaal van dit land. Je moet een examen afleggen om een auto te besturen, maar iedereen kan zich zomaar voortplanten. Maar ik denk dat waarschijnlijk ook Nora een stukje mist in haar opvoeding en in haar materiaal dat ze heeft gekregen, haar tools die ze heeft gekregen, om echt in te kunnen schatten wat wil de ander. Emmy, het sneeuwt! Ivar! Het sneeuwt! Een poppenhuis heeft heel veel teweeg gebracht. Het wordt ook vaak omschreven als een van de eerste feministische stukken. Het is geschreven in 1879. En Robert Icke is altijd op zoek naar een manier om oude klassieke stukken met het heden te verbinden. Dat vraagstuk van wie ben ik of zelfontplooiing, dat zit nog heel erg in de thematiek van Kinderen van Nora. Dus in die zin is het heel erg een vervolg op een poppenhuis. En ja, die thematiek is denk ik ook iets wat heel actueel is en wat heel erg leeft in onze samenleving. Van wie zijn wij en hoe verhouden wij ons tot het systeem waarin wij leven? Vraag het gewoon. Robert Icke is een Britse regisseur, heel jong nog, hij is 33 en een van de grote namen van het Britse theater. Hij is zelf Engels, dus hij werkt met een taal die hij niet eigen is. Maar daardoor kijkt hij eigenlijk op een hele verrassende blik naar het stuk. Hij is heel erg bezig met de musicaliteit en is hij voortdurend op zoek naar het ritme van het stuk. Of dan zegt hij, nee, ik zoek een andere formulering. Of in het Engels heb je tak, tak, tak. Kan je dat niet ook in het Nederlands?
Het was voor mij de eerste keer dat ik met Robert Icke werkte. Hij is een heel aimabele, rustige theatermaker, schrijver ook. En luistert ontzettend goed naar onze inbreng. Ja, hij heeft de nodige competenties om een regisseur te zijn. Ja, dat gaat goed. Wat ik heel bijzonder vond, was om te merken hoeveel ruimte hij in zijn hoofd heeft. Voor iedereen. Hij vindt het heel belangrijk dat alle spelers zich goed voelen. Eigenlijk dat iedereen in het hele proces zich goed voelt. Hij geeft je eigenlijk best wel veel vrijheid. En hij is heel muzikaal. Ook in zijn teksten zit muzikaliteit. Maar ook in hoe hij scènes op elkaar over laat gaan. En veel met ritme bezig. Ja, en hij is niet een regisseur die dingen heel erg vastzet. Hij blijft wel heel veel vrijheid hebben in hoe we het in mogen vullen. Omdat we zoveel versies hebben gehad, hadden we een première die goed ging. Maar ik vind het wel fijn om het nu te spelen, want je voelt dat er een muzikaliteit in zich ontwikkelt. Dat het inderdaad, wat hij altijd zei, een beetje een dans is. En aan de zogenaamde oppervlakte ligt de diepte. En die komt nu steeds meer naar boven. En dat is leuk om te ontdekken en te proeven. It's a natural